Hoe heet je? Vraagt ze. En ik baan me even in een ijstijd. Eeuwigheid. Lichtjaren tussen mijn woorden en mijn stem. Stilte. En een stem gebroken. Aangenaam. Hallo? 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 Met wie spreek ik? Met ja, Helmer Soes. Met wie? Ja, Helmer Soes. Kun je nog één keer je naam zeggen? Helmer Soes. Oké. Aan welk woord heb je het meest een hekel? Ja, Helmer. Hallo, met Johan. Met wie spreek ik? Hallo? Hallo? Met wie spreek ik? Met Johan spreken. Heb je vaak gesprekken aan de telefoon of vind je dat eigenlijk onaangenaam? Ja, ik had niet gedacht dat je me nu via de telefoon zou interviewen. Dat vind ik een beetje onpersoonlijk. En stotter je nou meer over de telefoon dan als je gewoon praat? Ja. Ja, dat is wel een heel groot verschil bij mij. Ja. En dan hangt het... Het er ook nog vanaf of het vrienden zijn of vreemde mensen. Het Haartje. Met wie spreek ik? Het Maartje. Oh, je spreekt met Jannica. Hoi. Is het je wens om op een gegeven moment helemaal vloeiend te praten? Ja, natuurlijk wel, ja. Natuurlijk, waarom? Nou ja, het zal minder moeite... kosten. Voor jou? Ja, voor de ene met wie je gaat dan. Als stotteraar ben je voortdurend bezig om normaal als een ander over te komen. En het schrikbeeld als je hapert is om niet serieus te worden genomen. Je moet er niet omheen willen draaien, de mensen horen het toch wel. Wat kan het je deren? Je moet het maar accepteren. Kun je dat? Kun je het accepteren, denk je? Ik denk het wel, ja. Ik denk... Als je het ziet als een aspect en je gewoon eigenlijk is het zo van we horen natuurlijk vaak het woord stotteraar en dat is eigenlijk is dat een fout woord, want dat hint heel erg vast op één ding. Dan is één
aspect aan jou dat bepaalt dan je hele identiteit. En ja, als je accepteert dat je het hebt, ja, hierbij eigenlijk ook de nadruk op hebt, want je hebt het, maar je bent het niet, dan is er nog naast dat totteren is er nog veel meer. En je bent niet alleen het spreken. Als ik alleen was, dan kon ik gewoon normaal spreken zoals ieder ander. Dus ja, toen had ik helemaal geen last van stotteren. En ook bij, ja, ook als ik zing, dan heb ik er ook geen last van. Vind je het dan niet raar dat je zo'n liedje dan ineens helemaal vloeiend zingt? En als je dan weer gaat praten, dan... Ja, dat is het stotterwonder eigenlijk, is dat. Ja, kon ik inderdaad maar gewoon de hele dag door gewoon hingen. Kon dat maar. Zullen we doen? Ja, ja. Okay. Nou, moeilijk zeg. Misschien kun je me vertellen hoe je je vrouw hebt ontmoet. Ik heb mijn vrouw ontmoet in Noordwijk aan zee. Ik had toen vakantie en zij was met vriendinnen op vakantie gegaan. Wij hebben elkaar ontmoet op een stormachtige nacht in de zomer met veel bliksem en wind. Als je niet kunt praten, dan moet je wat? Je moet praten. Ook al doe je het door de muziek, door tekenen, door iets wat je leuk vindt. Maakt niet uit, je moet. Je moet iets doen, want anders krop je het op en... Dat hou je niet vol. Soms is het niet leuk om te stotteren. Achteraf dan giechelen mensen. Ja, in het begin had ik er heel veel moeite mee, maar later niet. Als ik kwaad ben, dan wil ik iets echt zeggen en dan gaat het niet. Dan word ik nog bozer dat het niet gaat. Dus dat werkt een beetje averechts. Als ik heel rustig ben en dat ik gewoon lekker zit te praten, kan ik hele verhalen houden zonder ook maar één keer vast te zitten. Maar het is vooral als ik boos ben of als ik echt iets heel graag wil zeggen wat mijn emoties overheerst, dan gaat het vaak fout. Hoe voelt het als je het aan iemand die niet stottert moet uitleggen van binnen? Dat zou het best kunnen voelen door het nu zelf te gaan proberen. Heren. Dus probeer iets te zeggen. En doe dan volgens je mond stijf dicht of zo.
Ja, ja, zo voelde dus het. Ja. Ach, jij hebt geen idee wat stotteren met me doet. Je ziet het gewoon als een simpel spraakgebrek. Je vult mijn zinnen aan met wat ik helemaal niet wou zeggen. En als ik dan beledigd ben, dan vind je dat gek. Ik hoor mezelf graag praten zoals jij mijn woorden eet. Met mooie lange zinnen die vloeien stromen. Maar zo praat ik alleen in de spiegel en in mijn. Maar zo praat ik alleen in de spiegel en in mijn dromen. Te worden te kennen als een straat hier voor mijn voeten. Elke steen, elke hoek. Het is een zomerdag of winterstorm. Of alles tegelijk. Ik loop seizoenen met mijn schoenen, gestrikt, nooit ben ik echt voorbereid. Altijd kijk ik verder. Want de reden los, groot klinken weg. Wanneer ik zeg dat niets mij nog doet struikelen, val ik des te harder. Elke meter als een keuze, elke stap een nieuw gevaar. Een nieuwe kans, vallen en opstaan. Ik zie de borden als een straat zonder einde. Geen idee wat stotteren met me doet. Je ziet het gewoon als een simpel spraakgebrek. Je vult mijn zinnen aan met wat ik helemaal niet wou zeggen. En als ik dan beledigd ben, dan vind je dat gek. Zelf graag praten zoals jij mijn woorden eet. Met mooie lange zinnen die vloeien stromen. Maar zo praat ik alleen in de spiegel en in mijn. Maar zo praat ik alleen in de spiegel en in mijn droom.